Welkom bij deze technische handleiding over de HP Omen 15dh0005la. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Je hebt misschien gemerkt dat je HP Omen 15dh0005la vreemde geluiden maakt tijdens het gebruik. Dit kan te maken hebben met versleten onderdelen, zoals de ventilator of de harde schijf. Als deze problemen niet tijdig worden aangepakt, kan dit leiden tot ernstigere schade aan je apparaat, wat uiteindelijk kostbaarder kan zijn om te repareren. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een sputcher, een antistatische armband en een nieuwe ventilator of harde schijf nodig, afhankelijk van welke component je vervangt. Begin met het uitschakelen van je laptop en zorg ervoor dat hij volledig is losgekoppeld van de stroombron. Gebruik je schroevendraaier om de onderkant van de laptop te verwijderen. Wees voorzichtig en zorg ervoor dat je alle schroeven op een veilige plek bewaart. Zodra je de onderkant hebt verwijderd, kun je de ventilator of harde schijf gemakkelijk lokaliseren. Als je de ventilator vervangt, let dan goed op de kabel die eraan vastzit en ontkoppel deze voorzichtig om schade te voorkomen. Voor het verwijderen van de oude ventilator moet je de schroeven die deze op zijn plaats houden, losdraaien. Gebruik een redelijke kracht, maar zorg ervoor dat je niet te hard drukt, zodat je de behuizing niet beschadigt. Als je de ventilator hebt verwijderd, plaats je de nieuwe ventilator op dezelfde plek en bevestig je deze met de schroeven. Sluit de kabel weer aan en zorg ervoor dat alles goed op zijn plaats zit. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Nadat alles weer op zijn plaats zit, plaats je de onderkant van de laptop terug en draai je alle schroeven weer vast. Zorg ervoor dat je niets vergeet, want dit kan de werking van je laptop beïnvloeden. Voordat je de laptop weer aanzet, controleer je of alles goed is aangesloten en of er geen losse onderdelen zijn. Start je laptop en luister of de vreemde geluiden verdwenen zijn. Om te voorkomen dat dit probleem zich in de toekomst opnieuw voordoet, is het belangrijk om je laptop regelmatig schoon te maken en ervoor te zorgen dat er geen stofophoping ontstaat. Controleer ook regelmatig de gezondheid van je harde schijf en ventilator. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.